Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat lid reportages en Friese reportages zat hij uitvierd binnen in het programma Van Gewest tot Gewest. Dus programma's uit het Verliezen. En wat is het dan mooi. Johan van der Zee had die meeste reportages maken. Dat zou nog dan dat Verliezen weer waarom komt. Want wat doen we nou? We gaan naar 2000 weer waarom. En wat hier we doen? Discussie over de Wiemoen. Ja. Die moest net komen. Nee. En die hebben we nou nog steeds. Ja, en op dezelfde wijze. Ja, precies op dezelfde wijze. Ja. Hoe is dat mogelijk? Worden we net wekker of zo? We willen net wekker dat dit omgeeft. Nee. Het blijft een eeuwig doorgaande discussie. Hè? Hebben we nou mee dat gas op heden in Greens? Hè? Van we moeten al wat gas winnen, want we moeten yield hebben. Maar aan de andere kant van, maar net zo vier door dat de groen versmarren, dat verzakken enzovoort. Nou ja, we moeten energie winnen. Omdat dat gas er dan sneller is. Nee. En dat maar die moon ben een verschrikkelijk ding in het landschap. En dan gaat de hele boer weer nog op. Ja, de Amerikaanse wiemoen, die weer hier de binnen de laatste 25 van Steenbloed. Ja, dat weer een monument, maar dat ben deze dingen nog net. En ze werden heel tijd grutter. Ja. En Hans Nauta, die nogal bot in dit, die liep het niet meer, maar die vocht als een bezeten, het zijn die wiemoen. En we hadden een soort animatie maken om de hichte van de moon, zodat ze bij grauw komen zoen, om dat heel duidelijk in te laten. Daar winnen de oren wel leuk omdat we dat doen, maar... je keert een beetje partij? We keerden wel een beetje partij, ja. Zullen we er eens even naar zien? 2000, de wiemoen in Friesland. De mens is de maat van alle dingen en de schaal van zijn windmolen wordt in hoge mate bepaald door die schaalelementen die erin aanwezig zijn. En dat is bij zo'n windmolen met name de deur, de goothoogte, eventueel een raampje. Maar u heeft wel in de gaten dat het hier om een heel ander exemplaar gaat. Dit is een kabouterwindmolen. Het echte exemplaar staat daar. Wij hebben 4 molens in totaal. Deze trein ben 40 meter hoog. Dat is dan de hichte van de gondel. Die ben van jou? Dat ben dus eigen, ja. Dat is een investering van 4 miljoen. Dus dan zei ze net, nou dat ook voor aardig is, maar dan ben je dus wel een beetje zakelijk bezig. Dan mag je daar redelijk om verzinnen. Ja, dat meestal. Je moet wel de bank zijn rente en oorlossing op tijd betalen kunnen. En daarna hier van de ochtend zien. Dan is het dan jezelf daar. Dan probeer je dan een beetje te verdienen. En dan maar hoop je dat ze 20 jaar mee gaan. Dan ga je een leuk pensioentje. Nou, hier maar niet. Ja. Ga je hier zitten. Wat ga jij doen? De binnenkant of de buitenkant? De dijk. Afsluitdijk. Die kant uit. En dan een beetje, misschien die kant waar die geiten lopen. Geiten, schapen. Schapen. En met achtergrond. Men praat nog steeds over molens, windmolens. Maar in feite zijn windturbines, dat zijn hele andere dingen. Dat zijn hele grote machines. En die hebben qua schaal helemaal niets te maken met die hele kleine poldermolentjes. Dus we moeten ook inderdaad consequent praten over windturbines. Over machines. Over industriële objecten die horen in een industrielandschap. Windturbines die zijn in feite schaalloos. Ze zijn allemaal gelijkvormig. Vindt u ze mooi? Nu zo? Nee. Maar als ik de Afsluitdijk overkom en daar hangt
in het oosten donkere lucht en uit het westen komt de laatste zon eroverheen, dan kan ik ze mooi vinden. De molen die u hier heeft getekend is nog een veel lager, hè? Ja, dat is een hele bescheiden. Dat is een van de oudere generatie. Zijn in totaal iets van 40 meter hoog. Dat is anders gesteld met de windturbine met een ashoogte van 45 meter. Op dezelfde schaal getekend. Een totale hoogte van 67,5 meter krijgt hij dan. Zo om en nabij. En die wordt echt een stuk groter dan die boerderij. En blijft er ook bovenuit steken. Waardoor hij ook het landschap gaat bepalen. Een van de grootste windturbines die ik ken, die staat bij Spijk. En er staat er trouwens ook eentje bij Medemblik. Hij heeft een ashoogte van 53 meter en totaal is hij bijna 80 meter hoog. 53 meter is nog altijd minder dan de 60 meter ashoogte die de provincie voorstelt op industrieterreinen in Friesland. En wat er dus gaat komen, dat zijn stellages die worden iets van 85 à 90 meter hoog. Waarom moet het dan zo hoog? Ja, waarom moet het hoog? Hoe hoger je komt, hoe meer wind je vangt. Nou, ik vind de contrasten mooi. Ik vind het landschap wat warrig is. Het is wel natuurlijk wel strak door zijn dijk en zijn vaarten. Maar het groen is warrig, vind ik. Rommelig. En dan zo'n mooi strak windmolen tegen een grijze lucht. Dat vind ik, hou ik van. Waarvoor we ze hebben, vraag ik me af. Schone energie. Schone energie. En hoeveel vogels vliegen zich te pletter in? Juist. En waar gaan we dan verder in ons land die vogels beschermen? En moeten daar boeren weg? Als dat waar is, dan denken we, waar zijn we mee bezig? En moeten die molens bij de boerderij staan? Oh, nooit. Nee. Zouden ze aan de afsluitdijk kunnen? Ik vind het heel mooi, ja. Een strakke dijk door het water en dan mooie boswindmolens. Ja. En je woont er ook niet, je bent altijd passant. De afsluitdijk, daar moet een enorme hoeveelheid windenergie vandaan komen. Ja, dat worden enorme machines met een ashoogte van 90, misschien wel 100 meter groot. En met een totaalhoogte van 130, 140, misschien wel 150 meter. Ik denk ook dus dat je die windturbines over de hele IJsselmeer en over een heel groot deel van de Waddenzee zult kunnen ervaren. Ik vind dat zelf doodzonde. Onder de Oosterdiek, zie je dat zitten? Een prachtig plakje. Daar waait het verschrikkelijk vol. Nog meer als hier. Daar is ruimte, daar zijn geen mensen. Ik denk dat dat wel sting is zo. Maar ik vrees dat er wel mensen zijn die dat weer niet mooi vinden. En dat er dan weer niks gebeurt. Zullen ze er komen? Ik hoop het al, maar ik ga er nou niet de hol in. Dan zei meneer Nauta, Friesland wordt een soort industriepark voor windenergie. Wat vind je daarvan? Ik vind het helemaal net storend. Maar een oor kan daar een storen. Maar die mag je de andere kant van de duurzame energie ik meenemen. Je probeerde net van je hoeft het niet dus zo. Ja, dus je zelf zei hij had de verkeerde pad op. En dat mag dan zo wezen, maar ik sure dat ik echt zo. Het stoort mij helemaal niet. En net alleen omdat ik er een officieel zei. Maar gewoon, ik vind, als je skin-energie en iedereen praat over het milieu en we zeggen al je altijd op sommige plekken wel wat beter gaat, dan mag je er wat voor oer hebben en dat zijn dan de gevolgen dat er hier net een peel in het land verrijst. Maar dat is in oerstijd, daar waren ze wel maar in de bijna zeggen, nou jongens, we hadden al wat in. En als je niks doet, dan weet je zeker dat het verkeerd komt. Dus dat mag je mij afwegen in dat geheel. En dat denk ik net dat je een takkenbos kunt, echt net. Deze kaart geeft aan de 70 industrieterreinen, bedrijventerreinen, waar
volgens de plannen van de provincie turbines, 2 of meerdere, geplaatst mogen worden. We kijken uit op Grauw, over het Pikmeer. Als de plannen van de provincie doorgaan, wat zal het beeld hier dan zijn? De provincie, je gelooft het bijna niet, maar die heeft als voorstel om hier in Grauw op het industrieterrein 10 windturbines neer te zetten met ashoogte van 60 meter. In totaal worden die dingen 85 à 90 meter hoog. Ze zullen zelfs, denk ik, het hele silhouet hier tot een grote mate gaan bepalen. Ik vind dat doodzonde. Waar kan het wel? Je moet natuurlijk eerst afvragen, is dat zo dringend nodig? Wat geef je ervoor op en wat krijg je ervoor terug? De provincie zegt, we hebben het Rijk beloofd, we moeten 200 megawatt aan vermogen neerzetten binnen 10 jaar. Dat moet iedere provincie? Dat moet deze provincie, omdat we veel wind hebben. Juist. Nou, dan zeg ik toch, als we dat moeten halen, zet het dan maar op 1 plaats. En waar? Nou, dan is het inderdaad dan maar toch wat hier is en in deze hoek van de Afsluitdijk. Als het moet, maar liever niet. Ik ben daar falikant op tegen. Maar het levert wel schone energie op. Ja, maar het gaat erom ten koste van wat. En zijn er niet alternatieven? Bijvoorbeeld het plaatsen van windturbines in open zee, waar je echt hele erg grote, grootschalige windturbinecomplexen kunt maken. Echt energiecentrales die dan ook een nuttige bijdrage kunnen leveren aan onze energiebehoeften. Het lijkt erop dat de provinciale staten wel zullen instemmen met deze plannen. Ik ben bang van wel, ja. Ik roep in elk geval alle mensen op om in protest te komen. Want dit is echt een hele grote bedreiging voor ons landschap. Prachtige beelden van Friesland in een reportage over Wiemonen. En eigenlijk zou er nou weer uitgestuurd worden kennen. Er is niks voor. Ja, dat, ja. Ja, dat is heel verbazingwekkend, vind ik dat. Ja. Jij is dezelfde ding. Ja, is exact hetzelfde. Maar meer red ik net bij Wiemonen. Goed. Het volgende is misschien krijgen we een beetje ingetooniger beelden. Want we gaan naar het hout. Hout wat bij de Groot, de houthandel in de Lemmer komt. Ja. Maar dat weer Cameroens hout. Ja, en daar kwamen Cameroenezen. Cameroenezen kwamen. En die hadden daar aan het werk geweest. Ja. Nou, er is in Lemmer is een man, Piet Burgers. Ja. En die, dat is toch, ik weet het, die bellen ze nog. Ja, dat is al Amsterdammer. Ja, Dus dat ja. is, En die hier al bij mijn voorganger in het programma zitten. En die bellen mij op dat er komen Cameroenezen. En is dat net wat? En nou ja, Cameroenezen komen net zo vaak op een Lemmer. Dus daar hebben wij in de West. En ik weet nou dat de cameraman probleem hier met die zwarte gezichten. Dat die er goed uit. dat wist zin wel beter. Ja, dat is, ja. Maar dat die nog film en dan moest van alles naar jacht en weet ik wat. Maar die, hier, ik kreeg die zwarte gezichten, ik kreeg het niet goed op. Ja, nou, Sanola maak je mee in een orentaal hartje in deze reportage. Dat het gaat over het hout op een Lemmer. Frans, hè? Frans, ja. Een vriend van mij had die interviews. Oh, oké. Ja. Nou, we zullen er even naar. De AZOB-stammen worden per schip naar Lemmer vervoerd. Zo komen ze uit Kameroen om in Lemmer verzaagd te worden tot verschillende dikten. Een merkwaardige bijkomstigheid daarbij is dat het vroegere afval, de dunne latjes die na het zagen overbleven, nu een van de hoofdproducten geworden is. Met die dunne latjes plegt men namelijk zogenaamde AZOB-matten. Matten die erg veel als walbeschoeiing worden gebruikt.
Tot nu toe gaat het hout voor deze firma als rondhout uit Kameroen naar Lemmer. En hoewel die aanvoer in Lemmer zal blijven bestaan, wil dit bedrijf ook ASOB-hout gaan zagen in Kameroen. Vandaar deze Afrikaanse leerlingen. We zijn hier ter opleiding voor een zagerijbedrijf wat wij gesticht hebben in Afrika. En wat in het loop van 1971 in Kameroen gaat draaien. En die opleiding die vindt plaats hier in Lemmer? Die vindt hier in Lemmer plaats. En waarom in Lemmer? Waarom gaat u niet naar Kameroen met een aantal mensen en leidt u dus daarop? In de eerste plaats, het hebben van Europeanen in Kameroen is een enorme kostbare zaak. In de tweede plaats, ook klimatologisch is het moeilijk om daar de mensen, de Europeanen, dus continu achter de Afrikaanse werknemers te hebben om ze op te kunnen leiden. En hier hebben we meer specialisten bij de hand, zodat we ook ons eigen bedrijf niet stagneren. Die klimatologische omstandigheden gelden die niet voor die Kameroenezen hier? Jawel, maar die zijn de ontvangende partij. En ik dacht namelijk dat zij zich daar makkelijker aan kunnen passen dan wij daar. En het is natuurlijk ook een financiële zaak. Er was bijzonder veel belangstelling voor, want we hebben nu sollicitanten in een hoeveelheid van 600 gekregen. Maar er stond in de advertentie niet bij dat ze opgeleid zouden worden in Europa. Ik heb de indruk dat als wij ze in Europa zouden opleiden en waren dat erbij gezet, dat we 6000 sollicitanten hadden. Heeft u er een verklaring voor dat er zo'n grote belangstelling is? Ja, er is een enorme werkeloosheid. Quel est l'enseignement que vous avez suivi au Cameroun? Au Cameroun, j'ai d'abord fait l'enseignement général dans un collège privé jusqu'en 5e. Après, j'ai perdu mon père, j'ai pas pu continuer parce que la pension était tellement chère. Alors j'ai fait un concours dans un collège public, un collège technique quoi. C'est là où j'ai pu terminer mes études, doté d'un certificat d'aptitude professionnelle. Est-ce que ça vous sert beaucoup ici dans votre travail? Si, ça me sert tellement, puisque c'est la même spécialité que je vais suivre ici. Meneer Burgers, is het beslist noodzakelijk dat die mensen hier een jaar lang blijven voor de opleiding? Ja, deze mensen krijgen van ons dus een werkelijk specialistische opleiding. En het is niet meer zoals vroeger dat je een stukje hout ging zagen. Maar het vraagt wel een dermate opleiding dat ik betwijfel het of er met de jaar nog uitkomen. Gaat u specialisten opleiden of gaat u allround mensen opleiden die alle takken van dit bedrijf kennen? Nee, we gaan specialisten opleiden. En speciaal wat onze slijpers betreft, die krijgen helemaal een zeer gespecialiseerde opleiding. Wie zijn de leraren? Dat zijn onze technici. Die jongens die hebben dus een speciale opleiding gehad wat hun eigen vak betreft. En die gaan hun specialistische kennis gaan ze overbrengen op deze jongens. En ik heb er heel veel vertrouwen in. Geeft dat ook taalmoeilijkheden? Nee, dat klinkt misschien wel gek, maar een hele hoop van onze mensen, en speciaal onze voorlieden, spreken Engels. En we hebben een spoedcursus Frans gehad. Dus wat ze in het Engels niet weten, dat weten ze dan weer in het Frans. En het wordt echt wel een leuk brouweltaaltje zo, dat is aardig. Heeft u voldoende steun van de overheid, vindt u, voor dit project? Voldoende. Een ondernemer zal altijd zeggen dat hij niet voldoende steun heeft. Ik ben niet ontevreden. Alleen ik dacht dus voor de opleiding van de mensen hier dat we toch wel iets op steun zouden mogen rekenen. U krijgt op het ogenblik geen steun voor de opleiding? Voor de opleiding krijgen we geen steun. En wat zijn de argumenten om dat niet te doen? Men heeft dus geschreven dat zij ervaring hadden in het opleiden van mensen. En dat dat meestal niet succesvol geweest was. Ik vraag me af of dus de selectering voor die tijd voldoende geweest is om dan te kunnen verwachten dat je succes hebt. U heeft wel verwachtingen van deze opleiding? Ja, ik ben bijzonder hoog gespannen wat dat betreft. Vous avez une force qui est égale à V multiplié par la vitesse. Naast praktische opleiding krijgen de 20 Cameroenezen ook theorie.
Hun toekomstige fabrieksdirecteur in Kribi in Kameroen, de heer De Latre, zorgt ervoor dat ze alles aan de weet komen over de eigenschappen van het azobé-hout. Entre la pointe d'attaque du bateau et la jetée. Vous avez déjà des contacts avec vos ouvriers? Oui, nous avons des contacts avec les ouvriers hollandais, mais ce qui ennuie encore, c'est le problème de langue. Oui, je comprends. Nous ne comprenons pas très bien le hollandais, mais nous ne comprenons pas hollandais. Et il y a très peu d'Hollandais qui parlent un peu l'anglais. Et comme nous aussi, nous essayons de parler hollandais, alors là on comprend. Oh oui, ils sont très sympathiques. Ici en Hollande. Si, ils sont très sympathiques. Et puis, je peux déjà rencontrer beaucoup d'amis. Pour commencer, vous dire que j'ai déjà des invitations pour le dimanche prochain pour aller dîner à Emmeloord. De Cameroenezen zijn ondergebracht in een barak bij het bedrijf in Lemmer. Daar wordt hun eten klaargemaakt en opgediend. Daar slapen ze en daar brengen ze de avond door. De bedrijfsleiding in Lemmer wil bovendien via de KNVB proberen de Cameroenezen bij de voetbalclub Lemmer mee te laten spelen. In ieder geval wordt er bij de barak een voetbalterrein aangelegd. Que pensez-vous de votre logement ici? Pour notre logement, nous voyons même que nous sommes bercés par rapport à ce qu'on ne croyait pas. Le logement, il est pas mal par rapport à ce que nous avons en Afrique. D'ailleurs, la société nous a fait vraiment un grand entrain. Nous en remercions encore. De quelle façon passez-vous vos loisirs ici? Vous sortez à la mer ou vous restez ici? Chaque samedi, nous avons les deux quarts de la société à notre disposition pour faire un peu de déplacement, quoi. Parfois, on visite des villes, on va au cinéma. Ja, waarom zouden ze niet vrij uit mogen gaan? Er zijn vrije mensen. En we leven in een vrij land. En dat hoort erbij, natuurlijk. Maar komen er nog geen taalproblemen en problemen met plaatselijke bevolking en dat soort dingen? Ach, ik geloof dat het zich allemaal vanzelf wel oplost. Want deze mensen spreken nu helemaal Frans, er zijn erbij die spreken Duits en Engels. En in Friesland is men wel dermate intelligent dat men zich daar wel uit weet te redden. Ja. Maar u voelt het toch wel een beetje als uw taak om ze bezig te houden? Ja, uiteraard. Wij hebben deze mensen hier aan toe laten komen om ze op te leiden. En dan heb je ook de consequenties dat je ze 's avonds bezig moet houden. En ook in de weekenden. Want denk erom dat in de weekenden deze mensen ook best bezig gehouden moeten worden. Ja. Maar ze hebben de vrijheid om zo gewoon er eens even uit te trekken? Ja, waarom niet? Het zou belachelijk zijn als het niet zo zijn. Tuurlijk. Dat weer het hout van de groot. Nou wist ook, dat weet ik net, maar komt er nog steeds Cameroens hout in de Lemmer? Dat weet ik net. ik ga letterlijk een keer in Cameroen West. Ja. Ik van gewest tot gewest. Ja. Maar toen ga ik geen hout naar Lemmer gaan zien. Dus, ga ze net vregen. Nee. Dit weer hout en wien in deze reportages van Gewest tot Gewest. Die we zien in het programma Gewest Friesland. Dat programma dat is de Nijwege weer rondom. Dus dag.